Ja, want ik vraag me toch af, hè. Heeft het niet te maken met het huidige bewustzijn van de mens? Want als het zo is dat ik alles in handen leg van een ander die mij geneest, die dingen uit me haalt, wat blijft er nog over voor mijn eigen verantwoordelijkheid, voor mijn eigen spirituele verantwoordelijkheid? Ik verdien zo'n applaus, hè. Dat is heel mooi. Net liep ik daar zo en de vrouw vroeg mij van Karam, je hebt mij genezen, blijf je goed? Ik zeg, als je bij de dokter gaat, je hebt griep. Die dokter heeft je medicijn gegeven, die griep is weg. Krijg je die griep weer of niet? Ze zegt ja. Ik zeg, waarom verlang je van mij dat die spook niet meer terugkomt? Wanneer krijg je het niet? Nog op de antwoord. Probeer zelf positief te leven. Positief te denken en te mediteren. Word een goed mens, dat is wat zij wil zeggen. Als je terugvalt in de negativiteit, stel je voor dat je een varken bent. Je komt bij mij, ik heb een wasserij. Ik was die varken, je gaat weer in die stal. Wat word je? Dat is wat ze wil zeggen. Probeer de goedheid te zoeken. Dat heb ik op televisie gezegd. Onze opvoeding. En hier binnen ook die opvoeding. Probeer te vinden wat goed is en wat slecht is. Dat weten heel veel mensen niet. Weet je dat heel veel Curaçao-naars in Nederland gewoon mensen doodschieten zonder enige emotie? Dat is gewoon normaal. Gewoon die persoon die heel arm is, van die persoon stelen. Niet over Curaçao-naars alleen, geef me een voorbeeld. Dat een crimineel van iemand die arm is, nog de laatste centjes beroven, zonder enige emotie hebben. Waar is je gevoel van emotie dan gegaan? Je hebt toch ook een moeder, een vader, een dochter, een zoon? Zet jezelf in zijn plaats. Dan weet je wat goed en slecht is. Ontspan, er kan van alles gebeuren. Het ontspannen moet zijn dat je gewoon diep in en uit ademt. In en uit. En je blijft naar het vlam kijken, kijk naar het wortel van het vlam heel diep. Terwijl je daar heel diep aan het kijken bent. Blijf je doorademen, in en uit. Het enige wat je interesseert is wat je hoort. Alleen je gehoor is actief. De rest wordt onduidelijk voor jou. Alleen het horen, compleet en compleet. Kijk naar de vlam, steeds meer en meer in de diepte. Probeer druk in te zetten op het vlam alsof je het met je oog wil uitdoen. Compleet 1, 2 en 3. Je kunt heel makkelijk kijken naar de vlam. Steeds meer en meer kijk je helemaal binnen. Compleet en compleet. Nu komt er een drukking op je oog. Als ik tot 7 tel, zal je straks niet meer kunnen openhouden. 1, druk verder. 2, 3 en 4. Compleet, dieper en dieper. Dieper en dieper. 5, 6. Je ogen worden steeds zwaarder en het brandt. Je mag hem dicht doen. 1, 2 en 3. Doe compleet je ogen dicht. Terwijl je ogen dicht zijn, concentreer je op diezelfde vlam die je net hebt gezien. Laat deze vlam gesplitst bij je tenen komen. Je voelt hem nu bij je tenen. Vanaf daar voel je hem in je lichaam gaan. Vanaf je tenen door naar je hielen. Vanaf je hielen door je kuiten naar je knieën. Vanaf je knieën door de dijbenen naar de stuik. Vanaf de stuik door je buik naar het borstkas. Naar de schouders. Vanaf daar split zij. Naar de ellebogen. De ellebogen, polsen, vingers. Vanaf de vingers, de polsen, de ellebogen, de schouders, de nek. Vanaf daar voel je het vlam weer warm worden in je keel. Vanaf je keel, in je mond, je neus, je ogen, je oren, je derde oog. Daar zie je het vlam branden. Hou hem even in je derde oog. Als je daar via je derde oog van
Vanaf je derde oog kan je naar het fontanelle kijken. Kijk compleet door je fontanelle, zie de poort open, je kunt de hemel zien. Zoals je altijd de sterren hebt kunnen zien, zie je de sterren al daar. Je wordt opgezogen tussen de wolken door. Om. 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 Je zweeft tussen de wolken door. Alleen maar wolken en wolken. Onder jou kun je alleen de huizen ver weg zien. En steeds meer gaat de kracht die jou opduwt naar boven toe. Als je vanaf daar naar boven kijkt, word je weggeduwd naar de strand die je altijd leuk hebt gevonden. Vanaf daarboven kun je het strand zien. Maar jouw verlangen is naar de ster die je ziet heel ver weg. Ver en ver de ster in de kleur die je altijd leuk hebt gevonden. Compleet en compleet. Steeds dichterbij en dichterbij zie je die ster komen. Terwijl je via deze wolken bij de ster komt, zie je dat deze wolkenmassa voor de ster in een soort cirkel een tunnelvorm heeft aangenomen. Als je bij deze tunnel komt, kun je heel makkelijk afstappen en begin te lopen. De tunnel is zo mooi en zo groot dat je er precies in past. Loop maar. Terwijl je door deze tunnel aan het lopen bent, kijk om je heen naar de verschillende kleuren. Terwijl je lopen bent, zie het pad. Kijk waarvan dit pad gemaakt is. Kijk om je heen, kijk naar de planten, de bomen, de dieren. De insecten, het geluid, de geur die je ontvangt, onthoud het allemaal compleet. Loop rustig, er is geen vrees in jou, totaal niet. Neem je tijd, terwijl je het lopen bent, kun je aan de linkerkant de hele grote boom zien. Kijk in de wortels van deze boom wie daar is. Groet hem even, dat is je gids. Als je wat wilt weten, mag je het ook vragen. Langzaam loop je verder, want je hebt een lange weg te gaan. Terwijl je verder aan het lopen bent, zie je de grote poorten. Loop naar de poort. Kijk wie de poort op. Loop naar dit gebouw toe. Zie de grote poorten in dit gebouw, de deuren opengaan. Als je verder kijkt, loop je binnen, kijk naar de grote hallen, de ruimtes. Kijk naar de grote altaar. De persoon die je ontmoeten wil, als je die nog niet ontmoet hebt, kijk of je hem op het altaar vindt of in de gangen nog links of rechts. Loop daar even rond. Je neemt je tijd en kijk om je heen, compleet en compleet. Loop rond. Als je de persoon hebt gevonden, praat ermee. Vertel over je verlangen. Loop ermee. Loop in de grote tuin vooral. Kijk naar de grote meer. Kijk naar de lotusbloemen die daar in de meer zijn. De planten, de grote bomen. Daar is de hemel in een andere kleur. Geniet van de geur van de wierook. De planten, de bloemen. Loop en neem je tijd. Als je meerdere mensen hebt ontmoet daar, die met je familie te maken heeft, vrienden, praat met ze allemaal. Neem je tijd. Terwijl ik de formules voorlees, hoe meer formules ik voorlees, des te sterker je kracht wordt, des te sterker je zinnen worden. Oh.
Alles wat je daar meemaakt, neem je tot je. Niks vergeet je, alles onthoud je. Want de kracht die daar is, die laat jou alles onthouden, compleet en compleet. Neem het tot je hart. Maak je laatste rondjes in dit groot gebouw, de tuin omheen. En laat je leiden weer tot de poort, want er is een tijd van komen en gaan. Loop door de poorten weer terug. Kijk naar de boom, de grote boom aan de rechterkant. Groet daar, neem afscheid. Kom terug tot de tunnel. Zie weer de wolken waar over je heen zweef. En terug daalt net als een vliegtuig in tappes, etappes naar beneden. Terwijl je steeds dichterbij en dichterbij komt van waar je geweest bent. Voel je steeds het gelukzaligheid wat je net hebt meegemaakt, compleet in jezelf. Totaal en totaal alle boodschap meenemen, zak je steeds meer en meer. Steeds meer kun je de huizen onder je zien, steeds duidelijker worden. Steeds meer als je beneden aan het zakken bent, voelt je ademhaling steeds meer in je lichaam. Je voelt je hart weer kloppen, je voelt je zalig weer in je lichaam. Langzaam, compleet, kom je terug tot je lichaam. Je voelt je hart weer. Je voelt de meester weer spreken. Ik tel tot drie. 1, 2 en 3. Je hoort me compleet weer spreken. Voordat je je ogen open gaat doen, mag je handen op je ogen zetten. 1, 2 en 3. Doe je handen open in je ogen. En in 3 tellen mag je terugzetten. 1, 2 en 3. Kom erbij. Goed zo. Dat is een van onze reizen. Hoe meer ervaring je door de yoga krijgt, des te dieper je gaat en des te meer belevenissen je meemaakt.